Op een dag hoorde Jezus dat Lazarus, een vriend van hem, ziek was. Hij zei, Lazarus zal niet aan deze ziekte doodgaan. Dit gebeurt zodat God verheerlijk gaat worden, en ook zijn zoon. Jezus besloot om enkele dagen te wachten vooraleer hij Lazarus ging bezoeken. 2 dagen later zei Jezus tegen zijn leerlingen, laten we gaan, Lazarus onze vriend slaapt en ik moet hem wakker maken. Jezus' leerlingen dachten dat Lazarus gewoon sliep, maar Jezus zei nu openlijk, Lazarus is gestorven en het was heel goed voor jullie dat ik er niet bij was, want zo kan jullie geloof sterker worden. Toen Jezus in het dorp arriveerde, bleek dat Lazarus reeds 4 dagen in zijn graf lag. Het huis was vol met mensen die Lazarus' zussen kwamen condoleren. Toen Martha, Lazarus' ene zus, hoorde dat Jezus eraan kwam, liep ze hem tegemoet en zei, Heer, als u hier was geweest, dan was mijn broer niet gestorven, want ik weet dat God u alles geeft wat u hem vraagt. Jezus antwoordde, je broer zal opstaan uit de dood. Dat weet ik, zei Martha. Op de dag van de opstanding zal hij opstaan. Maar Jezus zei tegen haar, ik ben de opstanding en het leven. Wie in mij gelooft, zal leven, ook als hij sterft. En ieder die in mij gelooft, zal nooit sterven. Geloof je dat? Ja, zei ze, dat geloof ik zeker, want u bent de Messias, de Zoon van God, die naar de wereld is gekomen. Martha ging terug naar huis en fluisterde tegen Maria dat Jezus was gekomen en dat hij haar wilde spreken. Dus ging Maria naar buiten. De mensen die dat zagen, dachten dat ze naar het graf ging. Daarom gingen ze haar achterna. Maria liet zich aan Jezus' voeten vallen en zei hetzelfde dat Martha had gezegd toen zij hem tegemoet was gegaan. Toen Jezus zag dat Maria en de andere mensen huilden, werd hij heel verdrietig en begon ook hij te huilen. Toen vroeg hij waar Lazarus was begraven. Dus Jezus ging naar het graf van Lazarus, een grot met een grote steen ervoor. Toen Jezus vroeg om die grote steen weg te halen, zei Martha, hij ligt hier al 4 dagen, hij zal nu wel verschrikkelijk stinken. Maar Jezus zei, weet je nog wat ik heb gezegd? Als je gelooft, zul je zien wat God kan doen. Toen de steen was weggehaald, keek Jezus omhoog en zei, Vader, ik dank u dat u naar mij luistert. Ik weet dat u altijd naar mij luistert, maar ik zeg dit speciaal voor alle mensen die hier staan, zodat zij gaan geloven dat u mij hebt gestuurd. Toen riep Jezus heel luid, Lazarus, kom naar buiten. Toen kwam de gestorven man naar buiten, van hoofd tot voeten gewikkeld in lijkdoeken. Jezus keek de mensen toe en zei, maak de doeken los en laat hem gaan. Op die dag besloten veel mensen om in Jezus te geloven en voortaan op hem te vertrouwen. Toen Jezus hoorde dat Lazarus ziek was, ging hij niet onmiddellijk op ziekenbezoek. Waarom wachtte hij daar 2 dagen mee? Jezus zei, ik ben de opstanding en het leven. Wie in mij gelooft zal leven, ook wanneer hij sterft. En ieder die in mij gelooft zal nooit sterven. Wie is volgens deze uitspraak de enige die leven kan geven aan de doden? Jezus verklaarde dat hij de opstanding is en bracht toen Lazarus opnieuw tot leven. Hoe werden de leerlingen van Jezus en de menigte door zowel die verklaring als het wonder geholpen om beter te begrijpen wie Jezus is?
Welke belofte zit er in Jezus' uitspraak? En aan wie wordt die belofte gedaan?